De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn apostelen: wees niet bang voor de mensen. Niets is bedekt of het zal onthuld, niets verborgen of het zal bekend worden. Wat ik u zeg in het duister, spreek dat uit in het licht. En wat ge hoort in het oor, fluisteren, verkondigt dat van de daken. Wees niet bevreesd voor hen die wel het lichaam kunnen doden, maar niet de ziel. Vreest veel eer hem die en ziel en lichaam in het verderf kan storten, in de hel. Verkoopt men niet 2 mussen voor een stuiver, en toch zal buiten de wil van uw vader niet 1 mus op de grond vallen. Bij u echter is zelfs ieder haar van uw hoofd geteld. Wees dus niet bevreesd, gij zijt toch meer waard dan een zwerm mussen. Ieder die mij bij de mensen belijdt, zal ook ik als de mijne erkennen bij mijn Vader die in de hemel is. Maar ieder die mij zal verloochenen tegenover de mensen, zal ook ik verloochenen tegenover mijn Vader die in de hemel is. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, het is weer een hele mooie lezing die wij te horen hebben gekregen in dat evangelie. Het gaat namelijk daar over onze waardigheid, wat wij hebben als mensen, maar vooral wat wij hebben als gelovige mensen. Je kunt eigenlijk bijna zeggen dat je als gelovig mens een gerecycled mens bent. Een opgewaardeerd mens. We zijn veel meer waard dan een zwerm mussen. Ieder haar op ons hoofd is geteld. Dat is natuurlijk niet letterlijk bedoeld, maar vooral om aan te geven, denk eraan, God gelooft in ons. Hij gelooft in ons mensen. Dat wij met zijn hulp in staat zijn onszelf te overwinnen en zo ook tot heil kunnen zijn voor de mensen om ons heen. Dat komt hier naar boven. Die apostelen die de waarschuwing krijgen van ben niet bang voor de mensen. Laat je niet intimideren. Dat geldt ook voor ons. Niemand heeft het recht om ons te zeggen hoe wij het een of het ander moeten geloven of moeten doen. De kunst is, ook van ons, om andere mensen iets aan te reiken waar ze over kunnen nadenken. En waar ze zelf dan hun keuze in mogen maken. Maar het is niet aan ons om te zeggen van, u moet dit doen, omdat ik dat zeg, is dat goed voor u. Nee, goede vrienden, dan gaan we verkeerd om met de waardigheid van de mensen om ons heen. Als gelovige mensen hebben wij een taak om ons te verdiepen in die liefde die God heeft voor ons mensen. Om vervolgens die mensen uit te nodigen, daarover na te denken en dan zelfstandig een antwoord op te formuleren. En dat, goede vrienden, daarvoor bidden wij telkens als we samenkomen en Eucharistie vieren. Dat God ons die genade mag schenken van gelovige medemensen. Amen.